Vandaag hebben we niet ene sterke man in de toon zitten. Want ik ben niet zo sterk. Ik ook niet. Maar toch wel, toch? Ja, ik ben sterk in andere dingen, maar Ja? niet zo. Maar we hebben zal ik het maar even zeggen, we hebben vandaag 3 sterke mannen aan de ton zitten. En aan mijn rechterkant zitten de heren op dit moment. Ik zou zeggen, stel je even voor, wie zint je? Ik ben Alex Monen, 29 jaar, woonachtig in Schinveld. En ik heb Nederland afgelopen jaar vertegenwoordigd op de sterkste man van de wereld. En huidig nummer 3 van Nederland, de sterkste man. Daar komen we dadelijk over vertellen. Hè? En wie zit aan deze kant? Ik ben Enzo Togo, ik kom uit Brunsum, ik ben 22 jaar en ik ben de sterkste junior van Nederland. En tweede van Limburg. Even nog, zometeen gaan we over de sterkste man, strongest man Limburg praten. Maar wat doen jullie in het dagelijks leven? Dat is, neem ik aan jullie hobby, denk ik. Hè? Dat sterke mannen. Ja, dit is onze hobby, het is onze verslaving. Maar helaas kunnen we er niet de centjes mee verdienen. Ja? Ik sta in Echt, op het Connect College sta ik voor de klas als aardrijkskundedocent. Dat is heel wat anders, hè? Dat is heel wat anders, ja. Ja. En is dat leuk? Absoluut. Ja. Maar Ik kan goed met kinderen Dan overweg. moet je ook sterk zijn voor Ja, om sommige kinderen in bedwang te houden moet je sterk zijn, hoor. Die pubers die zijn, Daar hebben ze respect die zijn voor. lastig. Ja. Het begint wel, maar gaandeweg te leren ze je kennen en dan Zijn er ook wel eens leerlingen die dan even met jou willen... dat aan de lopende band. Ja? Ja. Ja, en Vol over moeten de Heb je als kids. verloren? Maar dat verzwijg ik liever. Oké. En jij? Ik ben zelf elektricien, Oké. ik werk in Maastricht. Gewoon installateur aan de deur. Dat is ook heel wat anders. Ja, dat is heel wat anders dan deze sport. Ja. Oké, jullie hebben hobby, allebei dezelfde hobby, zeg maar. Strongest man, sterkste man. Hoe kom je tot zoiets? Word je op een dag wakker en denk je van... ik wil de sterkste man van Limburg worden of Nederland of van de wereld? Nou ja, kijk, vroeger keken we televisie en dan hebben we niet die 300 zenders zoals we dat nu hadden. Ja. Maar dan was er 4 keer per jaar of zo was dan de sterkste man van Nederland, Robin de sterkste man van de wereld. En dan zagen we Ted van der Parre, Berend Venenberg, Wout Zijlstra, iconen uit die tijd, uit mijn jeugd en dat waren mijn helden. Oké. En daar keek ik naar. Nou goed, ik heb nooit serieus genomen dat ik ook in hun voetsporen zou kunnen treden. Maar een vriend van mij heeft het sportschool heeft gezegd van Alex, nou, dat promotie wil ik eens een keer een wedstrijdje organiseren. Wil jij meedoen? Nou goed, op dat moment zat ik volop in de judo-wereld. Nou, ik had wel een redelijk wat basiskracht. En ja goed, ik zei van nou goed, voor jou doe ik dat wel, een promotiewedstrijdje. En toen kwam ik eigenlijk achter dat de sport gewoon eigenlijk een combinatie van conditie, kracht en techniek is. En ik dacht van nee, nou, dit is een mooie uitlaatklep en laten we maar eens een poging wagen. Is het zo bij jou ook? Ja, ongeveer hetzelfde. Maar ik trainde op dezelfde sportschool als Alex. En Alex deed toen sterkste man en daar eigenlijk een beetje nakijkend wou ik dat ook graag doen. En toen is Alex begonnen met SMTL, de stichting. Ja, en zo zijn de jongens die dat graag wouden eigenlijk erin. Oké, Alex, jij bent al gevorderd, je hebt al wat prestaties geleverd ook. Hè? Wat ben je? Je bent al zelfs geloof ik sterkste man van Limburg geweest en nog meer geloof ik. Hè? Ja, ik ben nu 3 keer sterkste Limburger. Ik heb 1 keer niet meegedaan omdat ik het zelf georganiseerd heb. Dat doe ik nu nog steeds, maar toen dacht ik van nou ja, organiseren en meedoen dat wordt niet zoveel. Ja goed, op een gegeven moment ga je contacten leggen, loopt de organisatie en dan kun je zelf aan meedoen. Want niet om mezelf op te hebelen, maar goed, ik heb wel 4 keer op het podium de sterkste man van Nederland gestaan en de sterkste man van de wereld geweest. En dat is toch wel wat en ik wil wel laten zien van hey, wij Limburgers, we hebben echt krachtsporttalent. En Enzo hier nou tweede van de junioren van Nederland is ook een heel goed voorbeeld. Hij is talent, hè, had ik begrepen. Absoluut, ja. Dus, je bent nog pas, hoe oud ben je? 22. 22 jaar, je bent talent zeg maar. Ja, ik ben tweede van Limburg en ik ben de junioren van Nederland. Maar je moet er toch wel wat doen om, moet er flink gegeten worden? Of, Ja, ja, dat doe ik ook wel. Maar. ja, nee goed, het is een apart dieet. Ik maak altijd het grapje van, ja, het is een seafood dieet, maar dan met dubbel E, dus alles wat ik zie, dat gaat naar binnen. Nou, we proberen natuurlijk wel de vitamintjes hoog te houden, vooral veel proteïne naar binnen werken. En ja, heel veel trainen. Komt daar ook, ja dan kom ik misschien toch op de vraag uit, komt daar ook iets van middelen bij? Wat je misschien wel eens in de andere sporten, zoals het wielrennen Ja. en zo. Ja, ik zal niet ontkennen dat het in onze sport niet zo is. Ja. Wij zelf van SMTL staan ervoor dat wij tegen het gebruik van middelen zijn. Ja. Maar eigenlijk wil ik er verder geen uitspraak over doen, want wat voor uitspraak ik ook doe, Ja. hoe dan ook, het stelt onze sport in een kwaad daglicht. Ja. En dat is het niet waard, want de jongens
die dan wat zouden gebruiken, ja, die moeten nog steeds keihard werken om het niveau te halen. Ja, oké. Je zei het net al, je bent in Amerika geweest ook, Ja, hè? Los Angeles, ja. Voor de sterkste man van de wereld? Van de wereld, Van ja. de wereld. En Ja. hoeveelste ben je daar geworden? Nou, het wordt ingedeeld in 6 groepen van 5 man. Ja. En de beste 2 die gaan door. En als je een totaal ranking bij elkaar pakt, dan ben ik ongeveer 17e van de 30 geworden. Maar ja, ik ben nog niet de sterkste, de sterkste man van Nederland. Dus ik ben al blij dat ik een aantal kampioenen van andere landen heb mogen verslaan. En daar heb mogen verschijnen. Want, ja, nou. Oké, nou hebben jullie een stichting opgericht. Hè? Daar zijn jullie ook eigenlijk speciaal voor gekomen vandaag. Ja. Hè? Jullie hebben een stichting opgericht en dat is de stichting Strongest Man Team Limburg. Wie is dat en waar zijn jullie als stichting en wat willen jullie gaan doen? Nou, ik ben blij dat je het vraagt, want wij als stichting proberen de krachtsport te promoten. En wij zijn afhankelijk van vrijwilligers, maar ook van sponsoren. Wij in Limburg hebben heel veel talent in de krachtsport zitten, maar het komt er niet echt uit. Dus als jij een sterke man wilt gaan beoefenen, ja, waar ga je dan naartoe? Als je gaat voetballen, ga je naar een voetbalvereniging. Als je gaat basketballen, naar een basketbalvereniging. Maar ja, sterke man, waar ga je dat doen? Ja. Nou, dat kan bij ons op de Vrije Markt in Brunsum. Okay. Iedere zondag van 12 tot 4. En daar hebben wij eigenlijk alle apparatuur zelf gemaakt. En ja, goed, je gaat niet naar een sportwinkel toe en zegt, doe mij zo'n betonnen bal van 200 kilo of zo'n boom wat jullie boven het hoofd tillen, want dat is er niet. Zeer specialistisch materiaal, nou, dat hebben we zelf gemaakt. En wij organiseren 2 à 3 wedstrijden per jaar om de krachtsport te promoten. Ja. En 3 augustus is in Kerkrade is de sterkste Limburger. En dat is eigenlijk het paradepaardje van onze stichting van hey jongens. Daar doen jullie ook weer aan mee? Daar doen wij mee, ja. Okay. Ja. Klopt het zo dat jullie sport niet serieus wordt genomen? Nou, dat is dus voor mij wel een hekelpunt. Want als ik bijvoorbeeld gemeente of bepaalde sponsoren benader, dan denken ze, ja, dat is toch iets wat op een kermis thuis hoort. Maar ja, mensen vergeten dan dat wij 4 à 5 keer in de sportschool keihard trainen. En dan nog 1 à 2 keer met die onderdelen bezig zijn. Dus het is gewoon een echte topsport waar eigenlijk helemaal geen geld in te verdienen is. Dus is pure passie wat wij doen. Oké. Wat is jullie toekomstdroom? Wat wil jij nog worden? Ik wil sowieso dit jaar proberen te kwalificeren voor de sterkste man van Nederland. Ja? Dat is vorig jaar niet gelukt. Ja, en dan gewoon de sterkste man van Limburg meedraaien en dan elk jaar proberen een niveau hoger te komen. Is het mogelijk dat hij bijvoorbeeld, of jij nog de sterkste man van de wereld kan worden? Is dat mogelijk? Nou, de jongens die dan de sterkste man van de wereld doen, de toppers die in de finale zijn, de top 10, dat zijn echte professionals. En professional worden in deze sport in Nederland, dat is nagenoeg niet mogelijk of je moet een of andere super sponsordeal vinden. Nou goed, ik kies ook voor mijn maatschappelijke carrière en ik probeer gewoon alles eruit te halen wat erin zit op amateuristische basis. Ja, dat is Nederland een beetje Piet Leutig voor dat soort sport. Nou, de toppers die er al zijn, die sponsoren wij, maar talenten, Homar, en ja, dan heb je het niet eens over een Olympische sport, dus wij worden helemaal ondergesneeuwd. Ja. Okay. Hebben wij er vandaag een beetje aan bijgedragen dat jullie sport toch weer iets meer wordt gewaardeerd en serieus genomen wordt? Oké. Alex Mone en Enzo, hè? Enzo met de achternaam Tauro. Mag ik jullie hartelijk danken dat jullie aan de ton zijn gekomen en jullie verhaal verteld. We hebben veel succes straks, ook weer in augustus zei je? Met 3 augustus op de Markt in Kerkrade, 12 uur. Gratis entree. Dus sterkste man van Limburg. Sterkste Limburg. Okay. Ja, zeker. Oké. Nou, dan verzorg ik u een VIP-plaatsje op het terras. Oké. Dankjewel voor jullie komst. Ja, graag gedaan. Succes hoor.